We zijn binnen 3 seconden live. Goedemorgen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag zijn we woensdag en vandaag ben ik, net zoals alle woensdagen, vrij. Dit is trouwens de eerste keer dat ik vlog sinds dat ik terug ben van op reis. Dus, let's start it! Het is tijd voor mijn boodschappen. Ik ben naar de Co-op geweest en ik heb een bakje tomaten gekocht. Dit zijn van die pruimtomaten, die vind ik gewoon heel aangenaam. Ik heb ook een bakje kersttomaatjes gekocht. Dat is meer als snack dan. Oeh, ik zal wel een tomaatje beschermen. Dat is niet goed. Ik heb die pas gisteren gekocht. Ik heb mozzarella gekocht voor iets die ik ga maken. Daarom heb ik ook ricotta gekocht. Ik heb verse kaas gekocht, maar in de light versie. 2 kiwis zonder het zakje. Een netje mandarijnen. En pistoletjes. Deze zijn niet alleen voor mij, maar ook voor mijn zus. Ik eet niet zo heel vaak pistoletjes, maar af en toe wel. Ik eet vooral dit, bruin brood. En ik heb ook nog een zak korn gehakt gekocht. Maar die zit al in de diepvries, dus. Ik had geen zin om die eruit te halen voor deze boodschappenhol. Ik wou jullie dit nog even laten zien. Dit is niet zo super gezond, maar wel heel erg lekker. Dit is de vegetarische shelletjes van Aoste. En je hebt deze met een soort curry omranding. En met ja, een soort Italiaanse kruiden omranding. Echt heel lekker. Deze waren bij de Aldi als special. Dus ik weet niet of ze nu nog verkrijgbaar zijn bij Aldi. Maar ze zullen ze sowieso nog wel in andere winkels hebben, denk ik dan. En deze kwam ook afgelopen dagen binnen in mijn Flow magazine. Komt een klein beetje te vroeg, want ik heb mijn vorige nog niet uitgelezen. Er zit een notebook bij. Superleuk. Maar lege pagina's, mijn pagina's, mijn lijntjes, de tekeningen. Heel leuk. Heel fijn ook en heel mooi. En deze quote kon niet ontbreken, denk ik, op een Flow magazine. En er zitten ook altijd zo van die printjes in die je kan uitscheuren. Oh, die is wel leuk, deze quote. Het grappige is ook dat je in hen van Flow altijd dit hebt. Deze Flow is van alsof dat zo je eigen boek is. En het schijnt dat er een laptop sticker in zit. Maar ik heb hem nog niet meteen gevonden. Dus. Of is dat de laptop sticker? Ah, dat is de laptop sticker. Die leuke quote. Het is tijd voor mijn Flow-kalender. Dit was de print van gisteren. En dit is de print van vandaag. Hier ben ik niet zo heel groot fan van. Maar ik snap wel waarom dat hij erin zit.
Hi, ik heb net wat vlogs gemaakt en nu ben ik food fotografie decorate tips aan het opzoeken omdat ik foto's ga maken van een receptje. Altijd als ik pasta maak, zelfs al staat het niet in het recept, doe ik er graag linzen bij, witte bonen. En champignons, die passen gewoon altijd erbij. Ik ga zo meteen live, spannend! Live on camera, live. We zijn binnen 3 seconden live. Reactie. Want ik ga dit in mijn vlog stoppen. Say hi! Ik wil niet trouwens zien wat er achter de camera gebeurt. Hey, Azuri. Als ze wil scherpstellen. Ik heb echt een spraakgebrek. Ik ben net live geweest en er waren niet zoveel mensen bij als de vorige keer, maar het was wel heel erg fijn. We hebben de sims gemaakt, dus dat is ook wel leuk. Maar nu gaan we auto wassen. En en dan gaan we nog aardbeetjes planten, denk ik. Dat lijkt een goed plan.